Je staat bij de Albert Heijn. De kassière vraagt iets snel. Jij begrijpt niets. Je knikt en je betaalt 4 euro voor iets wat je niet wilde. Vandaag leer je hoe je dit nooit meer hoeft te ervaren. 50 zinnen voor in de supermarkt. Niet uit een leerboek, uit echte winkels in Nederland en België. De zinnen die jou redden. Voor Albert Heijn, Lidl, Jumbo, Aldi. 5 situaties. 10 zinnen per situatie. Bij binnenkomst, op zoek naar producten, vragen aan personeel, bij de kassa en als er problemen zijn, eenvoudig en duidelijk. Ik ben Fabienne. Pak een pen, of niet, maar luister goed. Dit gebruik je morgen al. En je gaat zien, het is veel makkelijker dan je denkt. Blok 1. Aankomen. Je loopt de winkel binnen, de eerste minuten. Hier al beginnen veel fouten. En hier al stoppen ze ook, als je deze 10 zinnen kent. Zin 1. Hallo. Eerste woord. Altijd. Bij de ingang zegt de medewerker hallo. Jij zegt terug hallo. Niet zwijgen, niet alleen knikken. 1 woord, maar belangrijk voor de hele bezoek. Voorbeeld. Je komt de winkel binnen. Hallo, welkom. Hallo, klaar. Eerste contact gemaakt. Herhaal nu met mij. Hallo. Zin 2. Mag ik een mandje of een wagentje? Mandje is klein, voor in je hand. Wagentje is groot, op wieltjes. Je kiest wat je nodig hebt en je vraagt direct. Voorbeeld. Bij de ingang. Mag ik een mandje? Ja, daar links. Bedankt. En dan ben je klaar om te beginnen. Herhaal. Mag ik een mandje? Zin 3. Heeft u een muntje? Voor het wagentje. Wagentje vraagt vaak een muntje. 50 cent of een euro. Je hebt geen klein geld. Heeft u een muntje? Vraag aan andere klant. Vaak ja. Voorbeeld. Je staat bij de wagentjes. Sorry, heeft u een muntje? Ja hoor, alstublieft. Bedankt. Herhaal nu. Heeft u een muntje? Zin 4. Nee, ik heb geen bonuskaart. Voor Albert Heijn vooral. Bonuskaart is gratis kortingskaart. Heb je nog niet? Eerlijk zeggen. Soms vraagt kassière of je er een wilt, dan zeg je misschien volgende keer. Voorbeeld. Heeft u een bonuskaart? Nee, ik heb geen bonuskaart. Goed, en dan ga je verder. Herhaal. Nee, ik heb geen bonuskaart. Zin 5. Ik ben hier nieuw. Eerlijk zijn helpt heel veel. Eerste week in een nieuwe winkel. Geen idee waar wat staat? Zeg het. Mensen worden meteen geduldig en behulpzaam. Echt. Voorbeeld. Aan medewerker. Sorry, ik ben hier nieuw. Waar staat de melk? Geen probleem. Achter, bij de kassa. Bedankt. Herhaal. Ik ben hier nieuw. Zin 6. Sorry, ik versta het niet goed. Eerlijk zijn helpt altijd. Iemand spreekt te snel. Niet doen alsof je het verstaat. Zeg dit. De ander herhaalt. Langzamer en duidelijker. Beter dan misverstand. Voorbeeld. Kassier mompelt iets. Sorry, ik versta het niet goed. Oh, sorry. Heeft u uw kaart al gepakt? Aha, ja. Herhaal. Sorry, ik versta het niet goed. Zin 7. Spreekt u Engels? Als noodrem als alles te moeilijk wordt. Geen schaamte. 9 van de 10 Nederlanders zeggen ja. Belangrijk? Vraag altijd eerst beleefd in het Nederlands. Voorbeeld. Bij ingewikkelde uitleg. Sorry, spreekt u Engels? Yes, of course. In English then. Veel makkelijker. Herhaal. Spreekt u Engels? Zin 8. Pardon? Mag ik er even langs? Bij volle gangpaden. Iemand staat met wagentje voor het schap. Niet duwen, niet zwijgen. Hij of zij stapt opzij. Klaar. En het werkt altijd. Voorbeeld. In een smal gangpad. Pardon. Mag ik er even langs? Oh, sorry. Natuurlijk. Bedankt. Herhaal. Mag ik er even langs? Zin 9. Bedankt. Of dank u wel. Iemand helpt jou. Antwoord altijd. Bedankt is informeel. Dank u wel is formeler. Beide zijn goed. Niet zwijgen. Mensen onthouden wie dankzij.
Voorbeeld: medewerker geeft je het juiste vak. Bedankt, geen probleem hoor. Herhaal: bedankt of dank u wel. Zin 10. Geen probleem. Voor wanneer iemand jou bedankt. Jij hielp iemand. Iemand zegt bedankt. Wat zeg jij? Geen probleem. Of graag gedaan. Niet zwijgen. Antwoord altijd terug. Voorbeeld: je raapte iets op voor een oudere mevrouw. Dank u. Geen probleem hoor. Herhaal: geen probleem. 10 zinnen voor de eerste minuten in de winkel. Maar nu komt het lastige deel: vinden wat je zoekt. Want 50 schappen vol producten, dat is overweldigend. Klaar voor blok 2? Blok 2. Op zoek naar producten. Je staat tussen 50 schappen. Je vindt niets. Hier helpen deze 10 zinnen je echt. Bespaart tijd en frustratie. Zin 11. Waar staat de melk of het brood of de eieren? Eerste keer in deze winkel? Geen idee? Niet 10 minuten zoeken. Vraag direct. Medewerker wijst 2 seconden. Voorbeeld: aan medewerker: sorry, waar staat de melk? Achter, bij de koeling, gangpad 6. Bedankt. Herhaal: waar staat? Zin 12. Hoeveel kost dit? Voor wanneer er geen prijs op staat. Geen prijskaartje? Of je twijfelt? Wijs naar het product. De medewerker scant of zegt direct. Geen verrassingen bij de kassa. Voorbeeld: bij de bakker in de winkel. Hoeveel kost dit? €1,10. Ja, graag dan. Herhaal: hoeveel kost dit? Zin 13. Is dit in de aanbieding? Voor kortingen. Geel kaartje, rode sticker. Soms is het korting, soms niet. Vraag direct, bespaart geld. Medewerker bevestigt en je weet zeker. Voorbeeld: bij koffie. Is dit in de aanbieding? Ja, 2 voor de prijs van 1 deze week. Herhaal: is dit in de aanbieding? Zin 14. Welk merk is goedkoper? Voor budgetkeuze. 3 soorten waspoeder, verschillende prijzen, de medewerker weet het of een andere klant helpt graag. Vraag, niet gokken. Voorbeeld: bij waspoeder. Welk merk is goedkoper? AH huismerk meestal. Daar links. Herhaal. Welk merk is goedkoper? Zin 15. Heeft u dit ook in een grotere verpakking? Klein pakje? Te klein voor jou? Soms ja, soms nee. Maar vragen kost niets. En soms krijg je betere prijs per gram. Voorbeeld: bij rijst. Heeft u dit ook in een grotere verpakking? Ja, 1 kilo zak, zelfde gangpad onder. Herhaal: heeft u dit ook in een grotere verpakking? Zin 16. Is dit vegetarisch of glutenvrij of lactosevrij? Speciaal dieet, allergieën? Vraag specifiek. Lees of vraag personeel. Veel etiketten zijn alleen in het Nederlands. Voorbeeld: bij de sausafdeling. Sorry, is dit vegetarisch? Ja, dat ziet u aan dit groene logo. Bedankt. Herhaal: is dit vegetarisch? Zin 17. Heeft u dit ook ergens anders? Schap leeg, net niet wat je wilt. Soms in voorraad in magazijn, soms niet, maar je hoort het direct. Geen tijdverlies meer. Voorbeeld: bij leegvak. Heeft u dit ook ergens anders? Ja, ik haal het uit het magazijn. 2 minuten. Geweldig. Herhaal: heeft u dit ook ergens anders? Zin 18. Wanneer komt dit weer binnen? Voor uitverkocht. Helemaal uitverkocht? Hopeloos. Niet altijd. Vaak weten ze het. Morgen, woensdag, volgende week. Plan je volgende bezoek. Voorbeeld: bij leegschap. Wanneer komt dit weer binnen? Donderdag met de levering. Bedankt. Herhaal: wanneer komt dit weer binnen? Zin 19. Heeft u iets dat hierop lijkt? Specifiek product niet aanwezig, maar je hebt het echt nodig. Medewerker denkt mee. Vaak vinden ze iets soortgelijks. Probeer het. Voorbeeld: geen kokosmelk. Heeft u iets dat hierop lijkt? Ja, hier. Havermelk werkt vaak ook. Goed idee. Herhaal: heeft u iets dat hierop lijkt? Zin 20. Tot wanneer is dit houdbaar? Voor verse producten, vlees, vis, yoghurt.
Sommige etiketten zijn klein, sommige onduidelijk. Vraag direct, bespaart later teleurstelling thuis. Voorbeeld, bij de slagerij. Tot wanneer is dit houdbaar? Tot zaterdag. 4 dagen nog. Mooi, herhaal. Tot wanneer is dit houdbaar? Stop. Pauze. Ik ken een vrouw uit Oekraïne, Olena. 3 weken in Rotterdam. Eerste keer Albert Heijn helemaal alleen. Geen Nederlands. Geen idee waar te beginnen. Ze stond een uur in de winkel, een vol uur, want ze durfde niets te vragen, bang om dom te lijken, bang voor de taal, bang dat mensen zouden lachen of geen geduld zouden hebben. Aan het eind kocht ze 3 producten. 3. Ze had er 20 nodig. Ze fietste huilend naar huis met een bijna lege fietstas en ze wilde nooit meer terug. Maar, volgende keer, andere strategie. Ze vroeg 5 keer waar staat. 5 keer en weet je wat? Niemand vond haar dom. Iedereen hielp. Vragen is geen zwakte. Vragen is overleven in een nieuw land. Blok 3. Vragen aan personeel. De medewerkers zijn er om jou te helpen. Echt, ze worden ervoor betaald. Gebruik ze. Niet bang zijn, durf vragen. Zin 21. Kunt u mij helpen? Open vraag. Magisch. Niet alleen sorry, niet help. Volwassen open vraag. De medewerker weet, er komt een echte vraag en geeft echt aandacht. Voorbeeld. Aan medewerker bij de groente. Sorry, kunt u mij helpen? Tuurlijk, wat zoekt u? Herhaal. Kunt u mij helpen? Zin 22. Ik zoek. Plus product. Direct en duidelijk. Geen omhalen. Direct het punt. Ik zoek bonen. Babymelk. Allergievrije pasta. Medewerker wijst. 2 seconden klaar. Voorbeeld. Aan medewerker. Ik zoek havermelk. Achter daar. Naast koffie. Bedankt. Herhaal. Ik zoek. Zin 23. Kan ik dit ergens proeven? Voor onbekende producten. Nieuwe smaak, onbekende kaas, onbekend brood. Soms is er een proefstand, vooral op zaterdag. Vaak ja. Voorbeeld. Bij speciale kaas. Kan ik dit ergens proeven? Ja, daar bij de proefstand. Gratis. Lekker. Herhaal. Kan ik dit ergens proeven? Zin 24. Heeft u dit ook in plakjes? Voor kaas en vlees. Hele blok kaas. Te veel? Of kunt u dit voor mij snijden? Op de afdeling delicatessen. Vaak gratis service. Handig. Voorbeeld. Aan slager. Heeft u dit ook in plakjes? Ja? Hoeveel grams wilt u? 200 graag. Herhaal. Heeft u dit ook in plakjes? Zin 25. Is dit vers? Voor vis, vlees, brood. Vers brood is anders. Verse vis is anders. Vraag direct. Medewerker is eerlijk. Vandaag, gisteren of bevroren. Belangrijk om te weten. Voorbeeld. Bij de viscounter. Is dit vers? Ja, deze ochtend binnengekomen. Mooi, 2 filets graag. Herhaal. Is dit vers? Zin 26. Wat raadt u aan? Voor wanneer je twijfelt. Onbekende kaas? Onbekend gerecht. Mensen vinden dit leuk om te beantwoorden. Ze zijn experts. Geef hen het podium. Voorbeeld. Bij wijn. Wat raadt u aan voor bij vis? Deze witte hier. Droog en lekker fris. Bedankt. Herhaal. Wat raadt u aan? Zin 27. Ik kook iets met plus ingrediënt. Voor advies. Ik kook iets met kip. Wat past hierbij? Medewerker stelt voor. Soms meer dan je verwachtte. Inspiratie gratis. Voorbeeld. Aan medewerker bij groente. Ik kook iets met kip. Wat past hierbij? Probeer eens deze kruidenmix. Heerlijk. Herhaal. Ik kook iets met... Zin 28. Heeft u een proefje? Soms gratis Monster, nieuwe yoghurt, nieuwe drank. Vooral op zaterdag. Vaak ja. Gratis testen voor je koopt. Spaart geld als het niet smaakt. Voorbeeld.
Bij promotor van nieuwe drank. Heeft u een proefje? Ja, kleine beker. Alstublieft. Lekker. Herhaal. Heeft u een proefje? Zin 29. Kunt u dit voor mij wegen? Op de groenteafdeling. Tomaten, aardappelen. Veel winkels hebben zelfweegmachine, maar soms doet het niet. Medewerker komt mee, geen probleem. Voorbeeld. Bij weegschaal die kapot is. Kunt u dit voor mij wegen? Ja, kom even mee. Bij de andere balans. Herhaal. Kunt u dit voor mij wegen? Zin 30. Bedankt voor uw hulp. Klein gebaar, groot effect. Aan eind van vraag. Niet alleen thanks, niet alleen bedankt. Hele zin. Mensen onthouden, vooral migranten die dit zeggen. Werkt. Voorbeeld. Na 5 vragen aan zelfde medewerker. Bedankt voor uw hulp. Geen dank. Graag gedaan. Herhaal. Bedankt voor uw hulp. 30 zinnen. 2 blokken nog. De kassa zelf. Daar maken nieuwkomers de meeste fouten. En als er iets fout gaat, wat dan? Beide blokken belangrijk. Klaar? Blok 4. Bij de kassa. De finale van elk supermarktbezoek. Hier gaat het snel. Hier moet jij ook snel zijn. Anders staat de rij achter je te wachten. 10 zinnen die helpen. Zin 31. Goedendag. Of hallo. Eerste woord aan kassa. Kassier begroet jou. Niet zwijgen. Klein gebaar. Maakt de hele kassa-ervaring soepeler en vriendelijker. 1 seconde. Voorbeeld. Aan de kassa. Hallo. Goedendag. Alles gevonden? Ja, bedankt. Herhaal. Goedendag. Zin 32. Wilt u een tas? Of hoeveel kost een tas? Tassen kosten vaak 15 tot 30 cent. Niet automatisch ja zeggen. Nee, dank je. Of ja, eentje graag. Bewuste keuze. Voorbeeld, kassier vraagt. Wilt u een tas? Nee, dank je. Ik heb er 1 bij me. Herhaal. Wilt u een tas? Zin 33. Ik pin of pinnen graag. Kassier vraagt pinnen of contant. In Nederland bijna alles is met de kaart. Cash bijna nergens nodig. 3 woorden. Geen verwarring meer. Voorbeeld. Pinnen of contant. Ik pin, moment, kaart pakken. Herhaal. Ik pin. Zin 34. Sorry, kunt u dat herhalen? Wanneer kassier mompelt. Kassière praat snel, te snel. Niet doen alsof je het verstond. Ze zegt het opnieuw, langzamer. Geen schaamte. Voorbeeld. Snelle vraag mompelend. Sorry, kunt u dat herhalen? Ik vroeg of u zegelactie wilt. Voor messen. Aha, nee dank je. Herhaal. Sorry, kunt u dat herhalen? Zin 35. Heb ik kassabon nodig? Voor wanneer ze het vraagt. Kassier vraagt vaak. Voor de meeste mensen niet nodig. Maar als je iets misschien wilt ruilen, wel ja, neem hem mee. Voorbeeld. Wilt u de bon? Ja, graag. Ik weet niet zeker over die yoghurt. Of nee, dank je. Herhaal. Heb ik de kassabon nodig? Zin 36. Kunt u het rustiger uitleggen voor wanneer iets ingewikkeld is? Kassier legt iets uit over zegelactie, korting, puntenkaart. Te snel, beleefd vragen. Ze doet het. Voorbeeld. Tijdens uitleg over een speciale aanbieding. Sorry, kunt u het rustiger uitleggen? Ja, natuurlijk. Kom dichterbij. Herhaal. Kunt u het rustiger uitleggen? Zin 37. Mijn kaart doet het niet. Wanneer er problemen zijn. Pinautomaat afgewezen. Niet panieken. Kassier probeert opnieuw. Of vraagt andere kaart of contant. Geen drama. Voorbeeld. Kaart afgewezen. Mijn kaart doet het niet. Probeer eens opnieuw. Of contactloos. Ja, klaar. Herhaal. Mijn kaart doet het niet. Zin 38. Sorry, ik moet nog iets pakken. Wanneer je iets vergat. Voor de kassa. Je realiseert, ik vergat de melk. Niet stilletjes weglopen. Ze houdt jouw rij. Even. 2 minuten. Voorbeeld. Halverwege scannen. Sorry, ik moet nog iets pakken. 2 minuten. Geen probleem hoor. Herhaal. Sorry, ik moet nog iets pakken.
Zin 39. Hoeveel was het in totaal? Wanneer je de bon kwijt bent. Snel betaald, geen aandacht. Bon weg. Kassier kijkt op het scherm. Klaar. Je weet het bedrag direct. Voorbeeld. Bon valt op de grond. Hoeveel was het in totaal? €48,50. Bedankt. Herhaal. Hoeveel was het in totaal? Zin 40. Tot ziens. Of fijne dag nog. Aan eind. Niet zwijgend weglopen. Kassier waardeert dit. Werkrelatie blijft warm. Volgende keer sneller geholpen. Klein moment, groot effect. Voorbeeld. Verlaat de kassa. Tot ziens. Fijne dag mevrouw. Herhaal. Tot ziens. Fijne dag nog. Eventjes pauze. 40 zinnen die je nu hebt. Stop het filmpje. Schrijf je top 5 op. De 5 zinnen die jij morgen al gebruikt. Print of typ, klaar voor het laatste blok? 10 zinnen nog. Het laatste blok. Wat als er iets fout ging? Verkeerd product, beschadigd, te duur op de kassa. Hier moet je durven praten, anders verlies je geld onnodig. Blok 5. Problemen oplossen. De winkel maakt soms fouten, of jij maakt een fout, of het product is stuk. Hier helpt elke zin je geld of tijd te besparen, gegarandeerd. Zin 41. Ik wil dit terugbrengen. Voor retour. Verkeerd gekocht? Niet wat je dacht? Met de bon, met het product. Klaar. Geld terug of nieuw product? Geen probleem in NL en BE. Voorbeeld. Bij de servicebalie. Ik wil dit terugbrengen. Verkeerde maat. Geen probleem. Bon erbij. Herhaal. Ik wil dit terugbrengen. Zin 42. Dit is beschadigd. Bij defect product, yoghurt gemorst, verpakking gescheurd. Niet pakken, meld het. Medewerker pakt nieuw of geeft korting. Snelle oplossing. Voorbeeld. Bij medewerker. Dit is beschadigd. Kapotte verpakking. Oh, sorry. Ik haal nieuw. Herhaal. Dit is beschadigd. Zin 43. De prijs op het schap was anders, wanneer kassa duurder is. Schap zegt €2, kassa zegt 3. Wettelijk, winkel moet goedkoopste prijs geven. Vraag dit altijd. Voorbeeld, aan kassière. De prijs op het schap was anders. €2,10. Sorry, ik check even. Ja, klopt. Ik pas het aan. Herhaal. De prijs op het schap was anders. Zin 44. Ik mis 1 product. In thuisbezorging. Bezorgservice? Pakket aangekomen? Iets ontbreekt? Bel klantenservice. De bonen staan op de bon, maar zijn niet in de doos. Voorbeeld. Aan klantenservice telefoon. Ik mis 1 product. Welk? 2 blikken bonen. Sorry, we sturen morgen. Herhaal. Ik mis 1 product. Zin 45. Met wie kan ik praten over? Voor klachten. Probleem te groot voor kassier. Speciaal geval. Servicebalie wijst vaak een specifieke medewerker of manager. Vraag. Voorbeeld. Aan servicebalie. Met wie kan ik praten over een verkeerd berekend bedrag? Met de hoofdkassière. Komt zo. Herhaal. Met wie kan ik praten over? Zin 46. Ik heb een klacht. Direct, beleefd. Iets is echt verkeerd. Niet schreeuwen. Niet boos worden. Beleefde toon, beste resultaat. Servicebalie luistert. Echt. Voorbeeld. Bij servicebalie. Ik heb een klacht. Koffie was verlopen. Sorry, vertel eens precies wat er gebeurde. Herhaal. Ik heb een klacht. Zin 47. Kan ik mijn geld terugkrijgen? Voor refund. Product slecht of niet wat verwacht? Direct vragen. Met bon? Vaak ja. Geen problemen. Geld terug op rekening of contant. Voorbeeld. Bij servicebalie. Kan ik mijn geld terugkrijgen? Ja. Bon en product hier. Herhaal. Kan ik mijn geld terugkrijgen? Zin 48. Sorry, ik heb dit per ongeluk meegenomen. Voor wanneer je iets vergat te scannen. Buiten op de parking, je realiseert je. Niet weggaan, terug. Eerlijkheid wordt gewaardeerd.
Voorbeeld. Terug bij kassa. Sorry, ik heb dit per ongeluk meegenomen. Wil het nog betalen? Ah, geen probleem. €50 graag. Herhaal. Sorry, ik heb dit per ongeluk meegenomen. Zin 49. Wanneer is uw winkel open? Voor de volgende keer. Niet alle winkels zijn altijd open. Vooral op zondag, kassier of bord vertelt. Schrijf op. Bespaart teleurstelling. Voorbeeld. Aan medewerker. Wanneer is uw winkel open? Maandag tot zaterdag 7 tot 10, zondag 10 tot 8. Herhaal. Wanneer is uw winkel open? Zin 50. De allerlaatste. Tot de volgende keer. Aan eind van bezoek. Niet zwijgend weglopen. Klein gebaar. De medewerker glimlacht. Volgende keer. Ze herkent jou. Echt. Voorbeeld. Aan eind van bezoek. Bedankt. Tot de volgende keer. Ja, fijne dag. Herhaal. Tot de volgende keer. 50 zinnen. Klaar. Maar het belangrijkste komt nu. Voor jou. Schrijf in de comments welke zin was nieuw voor jou en welke supermarkt. Albert Heijn, Lidl, Jumbo. Welk land kom je uit? Ik lees alles. Echt. Het kost je 30 seconden. Het helpt iemand anders die ook bang is voor de winkel. En je voelt jezelf minder alleen. Wij zijn allemaal samen in deze reis. En heb jij ooit huilend de supermarkt verlaten? Wat gebeurde er die dag? Schrijf het. Misschien helpt jouw verhaal iemand die nu bang is om naar binnen te gaan. Eerlijke verhalen zijn goud. Heeft dit filmpje je geholpen? Abonneer dan. Niet voor mij, voor jezelf. Voor de momenten waarop je weer bij de Albert Heijn staat en je weet niet wat te zeggen. Klik op het belletje. Mis niets. Print de lijst uit de beschrijving. Stop in je tas. 3 zinnen deze week. Niet 50. Klein begin. Grote groei. 1 ding voordat je gaat. De volgende keer dat je in de winkel staat en de kassière vraagt iets en je voelt die paniek. Onthoud, Olena was ook ooit zo. 3 weken in Rotterdam, bang om te vragen. Ze kocht 3 producten in een uur. Vandaag staat ze met haar volle tas en lacht naar de kassière. Goedendag, hoe gaat het? Klein verschil, 2 jaar leren, 100 keer falen en 1 moment dat alles verandert. Welke zin pak jij morgen?